Mijn naam is Suzanne Veldmeijer, oftewel de prinses van het Nederlandse lied. Hoe kom je aan die titel Prinses van het Nederlandse lied? Ik heb me eigen opgegeven voor een talentenjacht bij Radio NL. En zij hebben mij bekroond tot prinses. De talentenjacht ging als volgt. Er waren 2 voorrondes, waarvan 10 kandidaten. Daar gingen er elk 5 van door. Uiteindelijk stonden er 10 in de finale en daarvan ben ik de eerste geworden. Het nummer wat ik gezongen heb, dat heet Wat kan mij het schelen. Dat is geschreven door Erika Kast en René Kast. Dus het was een nummer wat de jury nog niet kende? Nee, het was een heel nieuw nummer dat gekozen is voor deze talentenjacht. En ga je nog meer nummers maken met Erika en René? Ik hoop het wel. We hebben elkaar al eens ontmoet en er is een hele leuk contact. Dus ik hoop in de toekomst vaak met hun samen te kunnen werken. Nee, ik ben eigenlijk begonnen vanaf het moment dat ik eigenlijk geboren werd. Ik kwam schreeuwend ter wereld en ik zing nu nog steeds. Het is echt alles wat ik graag wil doen. Ik zing echt graag het levenslied. Dat is ook echt het doel die ik wil graag bereiken. En de zangers en zangeressen, dat is Marianne Weber, Corrie Koning, zangeres zonder naam natuurlijk. Zij is er helaas niet meer, maar in die stijl wil ik graag blijven zingen. Ik sta natuurlijk 4 september in Twello bij de Zomertour van Radio NL. En daar wordt de eerste keer mijn single te gehoren gebracht.